In het schone dorpje Azerooi hebben ze ook een toneelclub op het Duperplank. En dat doen ze al 10 jaar. Dit jaar komt de 7e editie. Nou, we zijn toch benieuwd, want aan tafel schuiven we over aan Bas en Ine. Welkom beiden. En wie lang duist u al met die toneelclub? Ja, eigenlijk vanaf het begin. Vanaf het begin? Ja. Was dat voor dich altijd al van, ik wil een keer op de plank gaan staan? Of was dat... Nou, we hebben in de carnavalsvereniging Stingig wel geregeld op de plank. Kijk, dus toen had je al wat ervaring? Ik ga een klein beetje ervaring, ja. En wie is die toneelclub toen ontstaan? Het IEM is een stuk in een blijtje gezet. Het is het blijtje bij ons in het dorp. Ja. Het heet ook gewoon het blijtje. En daar werden dan mensen gevraagd die wat graag bij een toneelclub wilden komen. Nou, daar hebben zich een aantal mensen op gemeld. Ja, dat is dan uiteindelijk... Is het dat geworden? 10 of 12? Nu zijn we met 12 jaar. 12 jaar. En Bas, dus ook al vanaf het begin? Ook vanaf het begin maar bij jou. Eigenlijk ook op die oproep gereageerd en ook al regelmatig met de carnaval op het podium gestangen. En me toen ook aangemeld en eigenlijk niet wetende dat mama ook met zou doen. Hij geworden, dat was apart van elkaar. Ja. Dus we komen voor toen dezelfde avond achter wie voor de informatieavond draaien. En de Azerij toch best groot. Ja, Op een inderdaad. strookje. Ja. En maar wel heel leuk om dat samen met mam te kunnen doen. Jazeker, absoluut. En is het ganz anders, toneel of we een bondje over doen of toneel? En wat is dan het verschil? Het verschil is dat het bij een bondje avond, dan maakt het eigenlijk niet uit wat ze zes of duis, zolang de mensen maar lachen, want dan komen de mensen voor. Ja. En er heb zeker een aantal lijnen waar ze helemaal. Maar bij het toneel is het toch wel heel strak. Zich echt in de tekst haaien. En dan mag zeker wel aan en toe eens een gekke slag er doorheen gooien, maar... Smeren, nummer voor dat, ja. Maar er zijn een aantal mensen die wat ook heel letterlijk de tekst leren. En de volgende leert dan het laatste woord van de vorige persoon. Dus, en zo, om zo op elkaar op te kunnen volgen. Dus improviseren, dat is eigenlijk ook niet de bedoeling, want dan raken andere mensen de weg kwijt. Ja, eigenlijk niet. Je hebt er een aantal bij ons die wat wel kunnen improviseren, maar er zijn er ook een aantal niet. En daar weten we dan ondertussen ook wel van elkaar. Heb je al 10 jaar dezelfde regisseur? Of wie heet dat? Nee, we zijn het begonnen met een regisseur uit Remunt woont die. Die heeft de eerste 4 stukken met ons samen ook geschreven. Ja, dus dan moesten we wel ook zeggen dat we ook geïmproviseerd hebben eerst. Hè? Ja, daar hebben we voor in eerste instantie al die 4 stukken samen geïmproviseerd. Dus er werden eigenlijk een beetje, ik wil graag zien zoals de lama's. Ja. Je zag van hier wil ik her, dit wil ik zien. Maar dan ligt de lat wel hoog, hè? Nou. Want grappig zijn en dat de hele tijd is niet zo makkelijk. Ja, en dat was in het begin was dat ook heel lastig om daar met te beginnen. Want zie hij gaat hoe ze her wou. En veel moesten dat gewoon uitvoeren. En uiteindelijk zijn dat wel al 4 hele leuke stukken geworden. En hier doet het zelf schrijven, begreep ik? Of, Doe niet meer. Niet meer, nee. Okay. In het begin alleen? Alleen de eerste 4 jaar. Ja, voor een voorstelling die binnenkort plaatsvindt. En dat is een bestaand stuk eigenlijk, een klucht. Ja, dat is een bestaande klucht. Die wat geschreven is door Henk Groede uit Minnekop. Ja. En die is vertaald en herschreven door onze huidige regisseuse Milene Bekkers-Brenners. Die doet het nu voor het 3e jaar en daar zijn we heel trots op. Want, eigenlijk een jaar of 3, 4 geleden toen scheidde onze vorige regisseuse er met uit. Dus we een beetje met het handje het houden van wat gaan we nu doen, wat willen we gaan doen. En toen hebben we eigenlijk Milene dat vertrouwen gegeven om dat over te gaan nemen. En dat deed het hartstikke goed en dat gaat hartstikke goed. En is bekend in de toneelwereld? Ja, nee, eigenlijk totaal helemaal niet. Nee. Het heeft 1 jaar een rol gehad, hè. Oké. En dan in die eerste jaren ervoor deed het dan regieassistentie. Ja, zoiets. Ja. En nou deed het perfect. Fantastisch. Helemaal prima. En de schmink is ook best wel professioneel, mogen we zeggen. Ja, is ook sinds een aantal jaar behoorlijk professioneel. Neem eens minder als Tony Zet. Onze welbekende Tony Zet. Wel bekend in Remun, ja. Die hebben we daarvoor bereid gevonden. En dat deed ook hartstikke goed. En hij komt ook met ideeën. Hij kreeg dan ook het script. En hij heeft dan eigenlijk nog niets gezien, maar dan komt er eigenlijk al met ideeën binnen van dit ga ik dit maken, van dit ga ik dat maken. En compleet met pruiken en alles erop en eraan. Ja. Wat gewoon voor
verwachten dit keer? Hoe gaat het over? Dan gaat het over de super. De super. Ja, en hij speelt zich af in een supermarkt. En ja, dat is Huub, dat is hij neven mij. Ja, Ik ben de Hij supermarktmanager. is de supermarktmanager, ja. op het lief En- geschreven. Ja, Letterlijk. natuurlijk, ja, inderdaad. En ja, die bakt er eigenlijk niet veel van. En zijn personeel, die werkt er nog een beetje aan met. Die doen allemaal gekke dingen. Ja, het is echt Hilarisch, Ja. dat hoor ik al. Ja, echt wel. Ja. We werden op een gegeven moment geboeld op het... Was niet alles verkocht. ja, een tip, ja. Een Dat tipje is van wel de een sleu, leuk ja. tipje. En je zit met 12 man, zeg je? We zijn met Met z'n nul 12, ja. spelen. Ja, we hebben Ja. sinds dit jaar hebben we nog een debutant erbij. En dat is voor, ik was eigenlijk de enige heer binnen het clubje. En dan hebben we uiteindelijk toch een man van een van de speelsters bereid gevonden om ook met te gaan spelen. Dat er een mannelijke rol in zat. Ja. En sinds dit jaar voor het eerst spelen we ook met figuranten in de supermarkt. En zijn we zo vrij geweest om onze prins Loek van het afgelopen jaar een figurantenrol aan te bieden. Fantastisch, ja. En die heeft er ook met beide handen aangegrepen. Dus dat is wel heel leuk, ja. Ja, ja, en we hadden nu 14 dagen geleden hadden we dan een repetitie met hun erbij. Ja, het ging eigenlijk hartstikke goed, hè. Leuk, hè? Ja. Schoon om mee te maken natuurlijk. En wie lang denk je er nog toneel te spelen in de Dup? Ja, zolang als dat voor dat leuk vind je blijven voor dat doen. Ja, want Want ja, de geniet ze enorm van om de mensen lachen te maken. ja, en ik ben al een paar keer geweest kijken. En de zaal zit goed vol. Ja. 2 avonden lang. Ja, Dus dat gaat toch wel goed af. ja joh, en dat ze zo door het jaar. Ja, en dan hebben ze dan natuurlijk ook veel zin dan, als we zo omheen zijn toes, dan komen er van die oespraken die dan... Oefenen jullie een beetje thuis zo tegen Nee. elkaar? Nee, niet in de eigenlijk keuken nooit. bij het Eigenlijk afwassen. nooit nee. gedaan, hè. We hebben ook eigenlijk nooit dat voor stukken met eind moeten spelen, Nee. zeg maar. Ik heb altijd zo uit dat man dan toch een hele andere rol heeft. Wat niet met Geen te directe maken- dialoog ja, eigenlijk. precies. Ja. Ja. En dit Typisch. jaar heb ik geen rol, dit jaar ben ik figurant ook. Ook leuk. Ja, ook leuk, Toch? ja. Ook leuk. Ja. Wat bleef? Zo. Nou, ja, vakken vullen. Ja, werd Ja, geholpen. vakken vullen, ja. Ja, Hey, de voorstellingen zijn Ja. 5 en 6 juni. Zijn er nog kaarten te krijgen? zeker. Ja, En we waar zijn, kunnen mensen die krijgen? via Facebook, op een dieper plek, onze Facebook-site. En we hebben ook een affiche, dat kan ik ook eventueel nog in beeld brengen. Daar staat ook de link in naar hoe we de tickets kunnen kopen. En we hebben ook 2 vrijkaartjes metgenomen voor Ja. de zaterdag. Heb ik ook Dus die hier. mogen je via Remond Nieuws mogen die voor ons weggeven. Fantastisch. Dus, Super. Ja. Nou, dankjewel. ja. Dus bij deze de oproep dan. Ja. Kom Om, maar maar eh, kijken. Als je zo'n eigen avond wil lachen, dan moest je gewoon naar de Duub in Azerooi komen op Ja. 5 of 6 juni. Ja, Ja. fantastisch. Dankjewel voor uw komst. Ja, ik heb En nog heel veel succes. Dat brengen we dadelijk Oké. nog in beeld. En dan zou ik zeggen, ja mensen, laat het de redactie weten. Wilt Geer nou die voorstelling? Kent Geer die 2 keertjes winnen? Laat het dus weten. Via Facebook. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Morenmachines. Morenmachines voor land, tuinbouw en parkonderhoud. Ook voor reparaties, machineonderhoud en occasions. En Euro PC Roermond.